Jeruzalem, beleger de stad, laat je inwoners hun boedel pakken en het land verlaten, want dit zegt de Heer. Ditmaal slinger ik ze weg, de bevolking drijf ik in het nauw. Men zal ze weten te vinden. Wee mij, hoe pijnlijk zijn mijn wonden, niets te helen is mijn letsel. Ik dacht, dit lijden kan ik wel dragen. Maar mijn tent is vernield, alle touwen zijn doorsneden. Mijn kinderen zijn mij ontvallen, ze zijn er niet meer. Niemand zet ooit nog mijn tent op. Niemand spant mijn tentdoeken meer. De herders zijn een kudde dwazen. Ze gaan niet te raden bij de Heer. Daarom lukt hun niets en is hun eigen kudde verstrooid. Luister, een geluid komt naderbij. Een machtig gedreun uit het noorden, om Juda's steden tot een woesternij te maken, tot een oord voor jakhalzen. Ik erken, o Heer, dat het niet aan de mens is zijn weg te bepalen, zijn pad uit te zetten, te kiezen waar hij heen zal gaan. Straf mij, Heer, maar doe het rechtvaardig, niet uit woede, vaag mij niet weg. Stort uw woede uit over volken die u niet kennen, over naties die uw naam niet aanroepen. Want zij verslinden Jacobs volk, laten er niets van over, en zijn weidegrond verwoesten zij.